De komende jaren wordt er flink investeren in de haven van Lauwerseeg. Zo is er 3 miljoen euro Europese subsidie voor Bigeliks meer onlisplakken. Maar ik bedrijven stekken centen in nieuwe locaties in de haven. Dat die joet blikken op de dag van de Garnaal. De dag waarop elke jaar in de kunde komen kan met de haven en de visserij, maar naar verwachting 30.000 bezoekers. Zo binnen de plannen voor het opknappen van de jachthaven voor plezierboten komt er een drieuwend platform voor recreatieviskers en wordt de kaai met 200 meter verlengd. We hebben nu hier zo in het weekend zo tussen de 100 tot 120 kotters liggen. Die op dit kleine stukje wat je hier nu ziet van pak een beet 400-500 meter allemaal terecht moeten kunnen vanaf donderdagmiddag tot vrijdagmiddag. En die gaan we dus met 200 meter gaan we die uitbreiden. Zo krijgen de viskers meer plak om te laden en te lossen. En meer skippen uit oren plakken kunnen dan onlissen. Dat is noodzakelijk. Die vloot van buitenaf zijn wij nodig om met elkaar hier zo het te bedruipen. Dat kan het lokale vlootje niet houden. Dat lukt gewoon niet. Ik moet zeggen dat we de haven aardig aan de loop beginnen te krijgen. Want naast deze investeringen die we dus vanuit de haven gaan doen, beginnen ook de bedrijven weer te investeren. Soms noodgedwongen. Hè. Sterkenburg Vis hier die heeft vorig jaar een ernstige brand gehad. De hele toko afgebrand. Uitermate vervelend natuurlijk voor de familie Sterkenburg. Maar die is nu weer fijn nieuw aan het bouwen. Dus er zit nieuw elan in. En ook Telson, dat is een grote garnalenhandelaar en peller. Die gaat hier een heel mooi, architectonisch ook mooi pand neerzetten. Dus die gaat een forse investering doen. Er bleven nog wel Weenskenoer. De grootste is het uitjipje van het Westgat tussen Skier en het Ameland. De Westgat, dat is het grootste struikelblok. Je kan wel nagaan, die schepen die durven niet meer naar binnen toe. Ze lopen het risico om maandag niet te kunnen varen. Als het meer dan 1,50 meter zeegang loopt, dan kunnen die jongens niet weg. Dus dat kost misschien wel weer 2 dagen visverlies. Gaan we hier niet heen. Zolang er dwarsem visken wordt in goed toelis met de natuurbeheerders, zorgen de viskers hier wel een goede toekomst. Zeker op een dag als joet, met zinneski waar en een soort fleurige mensen.